Ja. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja. Het is nou... Tomketiet. Ja. Zal ik de fiets uit het hok halen? Zit er een grote doze in het hok? Daar hebben we een mooie auto van maken. Maar dat wie wel wat gevaarlijk. Ja. Tonke mandje altijd bleer. Tonke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Een auto van karton. Tomke is in het hok. Hij wil zijn trekker pakken. Maar wat stiet daar bij de oude kranten? Een grote doze. Cornelia! Cornelia! Wat is het, Tomke? Mag ik die grote doze, ha, Cornelia? Oh, dat mag wel. Yes. Ja, die doos is dus leeg. Dus nee, de televisie gaat erin zitten. Tomke sleept de dozen naar Boetenta. Ja? Wat was toch maar die grote doze, Tomke? Ah, zullen we mij kroepen, kaboutje? Dan kroep ik in de doos en dan maar stel mij op, ziekje. Romke springt al, hup, in de dozen. Nou, wat toch in wijkroepeke? Die doze, dat is mijn auto. Domme Tomke. Een doze is geen auto, ja? Waar is het stuur dan? En dan had je een chillen om te rijden en je lampen en je remmen. Ja, dat weet ik wel. Maar toch is het een auto. Wacht je maar. Ik verf je eerst jouw chill om de auto. Zo maar, Romke. Goh, het lijkt al een echte auto. Mag je te helpen, Tomke? Maak je nou de koplampen voor maar. Dan verf je ik de reerde achterlichten wel. Tomke en Romke werken heel hut. Na een skofje in de auto kleer. Tomke stapt in de autodozen. Zijn kwatte poortjes komen onder de dozen bij. Met 2 handjes houdt de zietkanten vast. Romke springt ek in de auto. Zijn lietse kop komt de krekboppen uit. Ik zit ze weer op het autostoeltje. Hast de riem wel om, chauffeur? Ik wel. Ja. Is klaar, Romke? Ik start de auto, ja? Daar gaan we dan. Stap, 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 stap. Door Tomkes voeten onder de dozen. Trip, trip, trippen, trippen, trip. Door de kwatte poortjes van Romke. We rieden, Romke. Oh, wat ga je een prachtige auto maken. Op een stoppenblauw, ja? En net zitter als de reerderbrieven besrieden. Dat is goed, Cornelia. Moest ik maar rieden? Nee, ik pas net in mijn auto. Ik ben te grut. Blauw je hem vol op een stoppen? Ja. Cornelia giet weer in de huis. Tomke en Romke rieden naar de reerderbrievenbus. Een auto op een stoepen. Dat is dom. Ja, alle auto's rieden op een dik. Net op een stoepen. Tomke, zullen wij even op een dik rieden? Heel even dan. Toet, toet, aan de kant. Wij komen eraan. Tomke stuurt de kartonnen auto van de stoepen op het dik. Een motor shit hem voorbij. Oeh, de best wel aan de kant blijven, Tomke. Ons rieden ze is plat. Dit gaat mooi, Romke. Volle mooie rus op een stoepen. Zullen we een beetje hudder rennen? Dan gaat de auto ik hudder. De chauffeur van de bus zet grote egen op. Wat shot hij daar op het dik? Een kartonnen auto met een jonkje en een hondje? Hij toetert zo luid als er kan. Hé, wat ben? Van het dik! Een fietser belt.
En de bakker in het bakkersbuske houdt de hand heel tiet op de klakson. Ronke en Tomke schrikken. Oeh, Tomke, al die meisjes toeteren. Waarom doen ze dat? Ik weet het net. Cornelia is boppen. Ze jet getoeter en een klakson en een fietsbellen. Ze shot toch het ruut naar de dik. Wat is daar aan de hand? En wat shot ze daar? Oeh, die grote togenierten. Ze rieden op het dik. Oh, als dit maar goed komt. Ze stoot naar Boetenta. Daar staan Tomke en Romke. En bij haar staat de lelijke chauffeur van de bus en de lelijke chauffeur van de bakkerswijn. De vrouw is van de fiets stapt en skodde te hollen. Ze praten je terug elkaar heen. Kou op een stoepen, Jim. En dan naar huis. Ik hier zijn op een stoepen blijven. Oh, Jim hien wel een ongeluk krijgen kan. Wij wonen met ons auto even op het dik, Cornelia. Kijk, was een echte auto. Echte auto's, ja. Maar Jim hadden een watersquad-auto. En die moet op een stoepen. Correct. Cornelia neemt Romke en Tomke mee naar huis. Ze zetten de kartonnen auto in de tuin. Even later begint het hut te rijnen. De kartonnen auto wordt wierd. De verve rint er af. En na een skofke zakken de auto in elkaar. Nou kunnen we net met mij de auto rijden, Tomke. Nee, het is nou een sloopauto. Als het weer droeg is, watchen ze met Tomke zijn trekker en zijn karren. Maar ze komen net verder als het paadje in de tuin. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Steen. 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 De ene klas zit op een voeten, oren zit. Nee. Nee, waarom nee? De ene klant zit op een vlotte, netjes kreeg je rug op, oor zit op een hand, die zit op een kop. Fotokamer. Ja. Dit keer vertelt Paak een verhaal. Oer een boer die te hege heren. Mooi te pakken hier. Oh! Auw! Pier en Marieke jonge zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt de week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Pake vertelt dochs. Pier en Marieke hien er een grutte binde van makken bij Marieke thuis om de nije oppas aan te schrikken. Maar de nije oppas, wie hielden dan net die akelige man dat ze bang voor wien? Het wie Marieke haar Pake. Sa hut als ze koen, haar ze alles weer opreden. Kleerpaken, alles is weg gewoon. Netjes en gezellig. Alleen de chips is op. Ja, daar ben ik al bang voor. En ik kan wel rieden wat die bleun is. Maar dan weet ik net of ik hier wel wegkom. Je wil paken? Oren keer haal je een heel soort lekkers in de hoes. Ja, dat zult wel. Je bent een mooi praatje, makkers. En je tochten dat je die nije oppas wel even beet had zoen, hè?
Het rent altijd oors ben. Alhoewel, er komt me een verhaal in het zin, hoe weet ik alweer? Verhaal? Wat voor verhaal, Paken? Van een boer die het rieke heren beet hier. Ja, nou weet ik het weer. Dat slagen wol. Die wie al die heren te slim. Oh. Vertel, Paken. Hast het nou wel een tijd, Pier? Jawel, Jer. Ik mij je nog wel even bluwen. Nou, ga zitten dan. Zoals ik al zei, het verhaal gaat over een boer. Hast wel eens een boer zien, Marieke? Ja, vanzelfs wel. Wat is dat nou voor domme vraag? Nou, dom. Zo dom is dat net, Jer. Want er weer is een dame, een heel voorname vrouw, die hier nog nooit een boer zien. Nog nooit? Nee. Ze wist net hoe het een boer eruit zag. Ze dacht dat het een bist weer. Maar ze weer wel benijd. En daarom stuurde ze een van de feinden naar de veemerk om daarin te keepjen. Een boer? Ja, een boer. Die kent op een veemerk wel vinden. Dat de feind sprutst daar een boer aan en zei... Beste man, als het even stiert om mij te gaan... De dame dat ik bij onder het werk ben, had nog nooit een boer zien. Ze denkt dat het een bist is. Gerommelde de boer. Dat wordt net rader. Kom maar mee, zei de feind. Doe krijgt er geen spijt van. Jong jouwt ze een feestmeal, dat doos is het daar goed ha. Best van eten en drinken. Goed. Hoogst die alleen nog maar wat dom vat het waan. Dat ken ik wel, zei de boer. Hij hoogde hem net eens te keepje. Nee, die boergong zou wel mij. Die hier er wel aardig aan. En doe? Toen kwamen ze bij dat grote huis van die chique dame. Een soort van kastieltje wierd. Alle pracht en praal. Bij de deur vreeg de feind of de boer nog even wachtje woe. Hij woe de dame eerst vertellen dat er een boer meenomen hier van een veemerk. Zet hem maar op een stal. Zei de dame. En jou wat heer. Oh, wat erg. Ja, dat gong de feind echt te vier. Dat hij leidde de dame uit dat de boer een meeske wie. Huh? Daar zeg ze van op. Een meeske? Nou, laat hem dan maar eens zien, zei ze. De boer waard in een huis hellen. En die als weer zo dom als wat. Ik dier krekt als koer net praten en niet verstaan. De dame vond het kostelijk. Maar de orengasten ergeren haar aan de boer. Omdat er de handen net wasken hier, net netjes iet. En wel er eens een boerke liet. Nou, dat ik was jij wel. Nou, dat deftige volk zei liever wat oors. Maar goed, toen kwam er een wanne op tafel. Een wanne? Ja, iemand die ze bret hier verzels. Iemand om op te eten. Die wanne wie heel opvult met stoofde prommen. De boer zou voort op die lekkere wanne aanvallen. Maar dat zinde de heer naast hem net. Die zijn... Wat de boer met de wanne docht, dat zullen we met hem dwaan. Ja, dat is een leuk idee. Ze dachten dat er haar net verstien. Maar hij hier het wel verstien. En nou liet er ik merken dat er praten kon. Ik weet je 100 jongen dat je met mij net dwaan kennen wat ik met de wanne doch. Die wetenschap namen ze aan. Akkoord. En doe? Doe helle de boer een prom uit het achterste van de wanne. Oh, lekker. En hield hem op. Jakkes. Nou, ga in je gang, heren. Zei de boer. Doch dat was eens bij mij. De boer kwam overeind en keerde de heren zijn achterste ta. Nou? Die skothollen en lutsen een vies gezicht. Wat een wenskip hier in zijn vlen. Ze hier net dacht dat een boer zat toch wezen kon. Nee. De boer stuurt 100 goen in de boeze. En zei... Goeie. En zette Is het wie wat, Paken? Dat weet ik net.
Ik weet er net bij van zelfs. Maar nou ga ik zelfs ook wel zin om wat lekkers kregen. Is er nou wat in een huis, Marieke? Nee, sorry. Alle lekkers is op. Maar we hadden dus nog wel een beetje prom. Nou, hoi! Ja. De kaart, dan moet ik de kaart over vertellen. En ik wil al zo graag hier in een speelzaal. Je moest dat aan je vertellen. Oké. 1, 2, 3. Een kaart voor mij, een kaart voor mij. Ik weet het verder niet meer. Sjoch, zei de past. Sjoch, zei de past. Een kaart van die kreeg ik van de past. Speciaal voor die, voor mij alleen. Ja. Een kaart, een mooie kaart voor mij. Zocht uit de post, die mooie kaart, die is speciaal voor mij. Een kaart voor mij, een kaart voor mij. Een kaart, een mooie kaart voor mij. Zocht uit de post, die mooie kaart, die is speciaal voor mij. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.